Ja, we zijn in de Hippolytuskerk en Zalmen en ik stort over Mark van Dijken en hij wordt er alles van, hij heeft er al van alles over verteld. En wie kijkt naar het eugel? En dat is geen barok eugel, maar dat is een romantisch eugel. Dat is een romantisch eugel, ja. Dat eugel is gebouwd in 1863 door Petrus van Oekon. En dat was een man die was meer van de romantische klanken. En dit was natuurlijk een katholieke kerk. En door Hoofd de Night halve lawaai verweten, dat was een rustige muziek. Dus nou, zo daarom is hier een Van Oekelneugel in komen. Ja. Wat prachtig. En, maar wie ben hier eigenlijk omdat de hollebouw nog geen dicht? Wat moet er gebeuren? Deze kerk heeft enorme bevingsschade. Nou, dat ken je dus goud zijn in gewelven. Ja, ik zou door en, de steun op grond liggen. Ja, een stukje steun ligt er op de grond. En het zit in de gewelven, vooral in de gewelven. En dat is gevaarlijk, want ja, als dat naar beneden komt, dan kan het gebouw wel instorten, als je daar om denkt. Wist u er echt bang voor? Ik ben niet zomaar bang dat het instort, maar als je weet dat je boven op de gewelven je hand in die scheuren kan steken en je man hier beneden zit te zingen, dan denk je ook nog een keer nog wat de boom je kop hangt, denk ik. Als we omhoog kijken, al die prachtige fresco's, dat is allemaal schilderd hier. Ja, dat is in, wanneer dat echt precies schilderd is, dat durf ik niet te zeggen, een exacte datum ervoor. Maar dat het altijd voortwerst. De laatste restauratie van 1985, toen hebben ze die schildering allemaal weer vandaag gehaald. Dus die zijn onder kalk weggekalkt. Er zijn foto's van deze kerk allemaal wit is van binnen. Daar zit toen niks meer van wat we nou zijn. En wat betekent het? Kun je dat ook beschrijven? Nou, ik heb wel een paar dingetjes nu. De hel en de hemel heb je tegenover elkaar de stoon. Nou, dat is de hel, hè? De hel is hier rechts. En dan kun je al gaan zijn. Die is ook nog dwars in midden scheurde ook. Dat is de aardbevingskwol. Dat is de aardbevingskwol, in dit geval. Het laatste avondmaal is er ook. En verderop tegen het eugel aan is Adam en Eva. Die stonden er ook op. En door tegenover ons, dat is... Ja, bloden, een soort van blamstukken zou ik maar zeggen. Hè. En wolpens van de familie Eeuwsums en dat soort praktijken, dat zit hier ook allemaal in verwaard. Van welke familie hoort hier bij? Oorspronkelijk van Eeuwsum, ja. Ja, van Eeuwsum die had in 1458 de opdracht gegeven tot de bouw van deze Hippolytuskerk. Als vervanging voor een turfstenen kerk. Dus zo daande. En waarom moet er nou gerestaureerd worden? Dan gaat het alleen om die oorbevingsschade, dat de bouw al nooit instuurt. Wist je nooit bang dat er wat misgaat hier, met het restaureren? Nee, ik ben niet bang dat het misgaat, nee. Ik ben wel bang dat ze meer tegenkomen dan ze nou bedenken, dat ze dacht hebben. Hè? Want ja, als je eenmaal begint, dan kom je altijd volk bij tegen. Dat is met een oude hoes ook zo. Als je denkt, we gaan alleen nog een dijk bouwen, dan moet half lauwen eruit. En dat is denk ik hier net zo. Maar ik ben niet bang dat, ik denk dat dit een halligooie restauratie wordt. En deze kerk schreeuwde om restauratie. Dat is overal te zijn, ik ben overal scheuren. Maar alles wat roet, al die banken hier, al veel banken stonden wel nooit. Er is plek voor zo'n 175 man ongeveer. Dus dat is op zich niet half veel. Maar die banken worden blijven als goud is allemaal stoon. En er worden stijgers opgebouwd aankomende week. En het eugel wordt inpakt. En dan gaan ze beginnen met de restauratie. Maar ja, alleen nog die stijger, die kost zo ongeveer 150.000 euro. Wat? Ja, die kost 150.000 euro zo ongeveer. En dus ja, je moet alles tot boom en touw, moet je dat aanvullen met stijgermateriaal. Omdat die mensen hammerbomen in die fresco's aan het werk moeten. Dus dat is half al waar. En je moet een rekening houden met alle banken die er vast in staan. Maar ze zijn vast, ze zitten vast in kerk. Moeten ze nooit van boom beginnen? Want toen zijn ze boom en er ontzettend grote goot, nog veel groter dan hier beneden. Ja, nee, maar ze beginnen dus gewoon hier en ze zijn op geweld, of ze doen dat direct. Maar als ik het gauw begrepen heb, dan wordt een soort van een harsachtig spul wordt er in die scheuren spoot, zodat dat staak wordt. En dan moet dat straks allemaal weer op nijs bekalkt worden en dan op nijs beschilderd worden. Dan moest eens kijken wat we eigenlijk beleven hier in Grun. Dan mogen we toch eigenlijk wel hoog geworden worden dat zoiets prachtigs wat hier staat inmiddels, dat het zo beschadigd is. Ja, daar word je ook woord van, maar ja, het is natuurlijk geen hoes. Kijk, mensen in een hoes zitten, dat is natuurlijk nog wel een tikje belangrijker als dat een gebouw afbroken wordt of brakelt. Maar het is wel zo, deze kerk,
dat is de karakter, dat hoort wie deze provincie. Wie stond bekend in onze provincie om onze kerk? Om het Groningerlaan, dat ben de kerk. Dat ben de kerk. Nee, de Stol die zong er ook over. Ben de kerk en ben de burgen. Nou, dat hoort hier ook niet. En het is gewoon belangrijk. Dit is een stuk waar onze provincie moet promoten. En daar moet we zo nog op weten. Ja, Wassel, ik kreeg er binnen kippenvel van als je denkt dat dit misschien allemaal wel misgaan kan. En dat zulke prachtige dingen weg zijn. Zo'n preekstal ook. Met hoe dat allemaal uitsnijden is, allemaal holsnijwaar. Ja, dat is prachtig, hè? Ja, dan moet je als u nog op wezen. En dan moeten we met z'n allen vervechten dat dat ook beholden blijft. Vindst u dat toe steun genoeg test? Ja, dat vind ik wel, ja. En je doet ook met elkaar, hè? Je moet het als dorp zijn ook, de man er veel gaan staan. Je moet met elkaar erop staan en met elkaar er zeggen, wie gaan ervoor? Oh, Mark, ik ben allemaal onder de indruk van die, en waar wijst u er veel van? Ik wens die ontzettend veel sterkte met alles en zeker ook met alles instellen en al die dingen wat er gebouwd worden moet. Heel veel sterkte en ik hoop dat we weer komen. In 2022. Hopen dat het lukt. En het carillon speelt morgenmiddag, hè? Ja, morgenmiddag om 4 uur. Dan is er weer een carillonconcert. Dus dan kunnen mensen weer boeten lusten naar het carillon. Ja. Geweldig, jong. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Jullie ook bedankt.